Henk kijkt vreemd op. De jongens maken foto's van de zaak en gaan voor de balie staan. Friese jongen 1, in onverstaanbaar Fries. Hallo, kan ik misschien 3 knoeperts met turbosaus krijgen? En dat hij dan in het Fries. Hallo, kan ik misschien 3 knoeperts met turbosaus krijgen? En door direct maar een Jos Brinkje bij. Haha. Hallo, kunnen wij misschien wel 3 knoeperts met turbosaus krijgen? Wat? Verstaan er geen kut van? Kut buitenlanders. Ik kreeg een mailtje van ik speel bij de jeugdtheaterschool. Mail hier, dus daar kreeg ik een mailtje van of ik mee wou doen. Zo doen we dat, jongen. Recht is max. Vuile kutvries. Nitro. Kid. Nitro. Ja, Friesland wordt lekker ompakt in deze film. In ieder geval wat we ontnota in de trailers, jongen. Ja. Best zelf een Fries. Wat vies ervan? Nou, ik ben natuurlijk een Leeuwarder, dus geen Fries. Maar ja, ik zie de humor daar wel van in. Ik vind dat wel... ik vind het wel grappig dat ze daar iets met Friezen doen. Ja, het is natuurlijk ook echt zo'n volk, hè. De Friezen, bedoel, je kunt ook zeggen, we gaan de Groningers... die gaan we te kakken zetten. Maar ja, dat is toch minder leuk, denk ik. Want de Friesen met hun eigen taal toch wat meer een volkje zijn. Heeft ons soort reacties, hoor? Ja, nou ja, je hoort wel wat mensen natuurlijk. Ik moet zeggen dat ik zelf vrij laat was met het ontdekken van de trailer. Maar op een gegeven moment, dan krijg je wat op Twitter. Hoor je wat mensen die er wat over zeggen. En dan, dan krijg je toch wel meer reacties dan ik verwacht had, inderdaad. Kunnen we misschien wel 3 knoepers met turbosaus krijgen? Wat? Verstaan er geen kut van? Is er de film zelf als jongen? Nee, ik weet nog van niks. Nee joh, dat is... misschien word ik wel uitgenodigd voor de première, dat weet ik niet eens. Dus geen idee. Ik zal, en anders zal ik hem wel even in de bioscoop gaan bekijken natuurlijk, want ik ben wel benieuwd naar het resultaat. Kid. Nitro.